spekjes in zijn vinger. De prins is al bekend. Meugelaars of stoon in douchen. De cent is ingepend. Met één is niet zichtbaar. Trui, gezondheid. Als ik aan het chat met de aan de hand doen. Die zoet. Ja, we zitten hier op sofa. Voorin? Dan kom je met de haan aan. Zeker, heb je ze al gehuurd? Van wat? De nieuwe revue. Dat is de nieuwe revue in de streek. Ja, dat ben ik toch aan het lezen. Wat is er lezen? Ja, de nieuwe revue. Nee, Floyd. De nieuwe revue. Het is een nieuwe revue. Ja. In de Maastricht Music Hall. Nou, dit is ook de platte zon, daar ben je maar gezien. De plaat is oude buiten. Dat is dat niet. Nee. Dat is de café de Zuid in Inval. De Zuid in Inval. De Zuid in Inval. Maar we zien dat in de karkool. Ja, dat klopt ook. Maar bij de Zuid in Inval is namelijk het chics. Daar hebben ze nu een nieuwe revue. Meer, ik wil bij de revue. Die op de leeftijd ook. Op mijn leeftijd? Dat is geen mijn leeftijd aan. Oké. Die is dus lekker goed. Maar we moeten voor een spoeltje. Nou, rustig maar. Dan moeten we eerst de kaarten genomen. Oh. Weet je wie die eigenlijk is? Nee, hè? 23 en 24 januari. Oh, het begint 23 januari en het jij doet 24 Ja, januari. en 23 januari hebben ze nog een smurgens. Oh, nog eens. Ja. En s'avonds ook nog een optreden. En zaterdag hebben ze ook nog. Nou, dan wordt er van boterhammen bij nemen, hè. Ja, net niet die geweest maar met aan, hè, gewoon. Kind, zorg eens niet voor de kaart. Ja, ik zeg voor de Zorg kaart. niet voor de amusuur. Ja, dan zorgt hij lekker wat aan zien. Goed, en kop die gaat nooit voor altijd doen. Nog geen nieuwjaars. En we weer die dag komt weer gehaald.